na de Phantom 3 te hebben uitgepakt en de software van gisteren van 15 juni 2015 te hebben geïnstalleerd, ben ik naar het industrietrein gegaan om de software te testen. En natuurlijk om de Phantom 3 enthousiast uit te proberen. Ongelooflijk veel verschil heb ik ontdekt met de Phantom 2. Onder andere het aantal satellieten op dit terrein. Had ik normaal 8-9 satellieten met de Phantom 3. Heb ik er gewoon 19. Wat me opviel is dat het de warming up, voordat het vliegtuig geschikt is om te vliegen, duurde wel langer als met de Phantom 2. Maar dat kan ook aan de software liggen, dat weet ik niet. Ik stijg altijd eerst even een paar meter op, vlak voor me, om te kijken hoe de quad reageert op de remote. En als alles goed voelt, dan vlieg ik pas mijn vlucht. Hier wissel ik de beelden af van de Phantom 3 camera en de GoPro 4. Dankzij Nico, mijn vliegvriend om het zo maar te noemen, hebben we deze opnames kunnen maken. Phantom 3 hing heel stabiel in de lucht, reageerde goed op de afstandsbedieningen. De wind was matig en hij deed gewoon via GPS zijn ding. 19 satellieten is ook niet niks natuurlijk. Het draaien van de Phantom 3 vond ik ook beter als de Phantom 2. De Phantom 2 wil nog een beetje driften tijdens het jaw. Ik moet eerlijk zeggen, de Phantom 3 bleef echt op zijn positie hangen, zoals je ziet. Even heen en weer gevlogen om te kijken hoe de reacties zijn van de gains. En ik vond hem wel redelijk fel, maar niet vervelend fel. Kwestie van instellen. Het was de eerste vlucht die ik met dit geweldige vliegtuig heb gemaakt. Als een kolibri hing die stil in de lucht, is het goed bewijs dat het aantal satellieten echt al werkt. Ook de pitch heb ik getest en daarbij kwam ik achter een vertraging op het scherm. Het beeldscherm is 720p vol HD scherm, maar de pitch als je meekijkt die is nogal hakkelig. Gelukkig is de echte data, zeg maar, terwijl je pitch is gewoon smooth, gewoon zoals het moet zijn. Nu ga ik die pitch controleren. En het dalen ben ik hier aan het testen. De motoren zijn schuin gezet en dit heeft eigenlijk het grote voordeel dat de quad geen last heeft van zijn eigen wind tijdens het dalen. Dus hij daalt echt als een speer. Ook weer een van de verbeteringen ten opzichte van de Phantom 2. Ja, nu ga ik die pitch controleren als het goed is. En die werkte prima. Eigenlijk heb ik helemaal geen slechte dingen te melden op dit moment. Het was mijn eerste vlucht, zoals ik zei. Dus ik ga hier nog verder mee mijn grenzen verleggen. Zoals je ziet is die pitch gewoon vloeiend. Mankeert helemaal niets aan. Erg belangrijk voor ons videograaf en fotograaf. Groot probleem had ik met het kijken naar mijn Samsung S3 tablet. De reflectie was enorm, dus ik moet hier echt iets anders voor verzinnen. De iPad mini, dan is dat de 1, die werkt gewoon niet.
Ik heb het liefst denk ik een anti-reflectiescherm om wat beter zicht te hebben terwijl ik vlieg, want hier kwam dus een probleem. Ik vloog naar deze motoren toe en uiteindelijk kwam ik wat verder tegen de zon in, kon ik en op het scherm en de venter was te ver weg om te zien welke kant hij op keek. Kon ik niet meer, ondanks mijn ervaring, kon ik niet meer de weg terugvinden. Ik ben niet de beste piloot van de wereld, maar dit was dan een moment om de return to home knop te testen op de remote. En ook dit werkte gewoon prima. Hij steeg naar 30 meter zoals in de software staat en uiteindelijk kwam hij in volle snelheid naar zijn baasje terug. Hier is de return to home functie in werking. Dan zie je dat die pijl snel naar ons terugkomt. Om te voorkomen dat die in het zand daalt, heb ik hem toen maar uit de lucht gepakt. Was er weer een opvallend verschil ten opzichte van de Phantom 2. Dat op het moment dat je deze Phantom 3 vastpakt, dan stoppen de motoren direct. En dat is toch ook een prettige bijkomstigheid. Zoals ik al zei, dit is mijn eerste testvlucht. Ik ga nog veel meer uitproberen. Ook de camera vind ik dynamisch veel beter als de Phantom 2. Het verschil tussen de GoPro 4 en deze camera, die zijn gewoon heel klein. Terwijl ten opzichte van de Phantom 2 je enorm verschil zag tussen de kwaliteit van beide camera's. Ik hoop dat jullie hier wat aan gehad hebben. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer.